Nou, Candy is de mem van de pupkes. Het is haar tweede nest. Het eerste nest had ze er 4 en nu heeft ze er 5 puppies. Het ging heel netjes, alleen er was geen melk, dus ja, toen moest ik flessen. En na 2 dagen was de melken, dus toen kregen we het wat makkelijker. Maar ja, het is heel leuk werk, anders doe je het niet. Maar het is, ja, je moet wel aan de bak. Ik was altijd al gek op honden en toen ik ging trouwen, toen zei ik ga halve dagen werken en dan komt mijn hond. En de eerste was een Rottweiler. We hebben altijd Rottweilers gehad, nooit mee gefokt. En de tweede was ook een Rottweiler, maar we woonden in Leeuwarden. Ja, en 2 Rottweilers in een rijtje houden en dan nog 1 erbij, dat werd hem niet. En ik wou wel een echte hond hebben. Dus wel een echte herdershond ook. Dus toen kwam de corgi in beeld en nou ja, dat is altijd gebleven. Toen uiteindelijk zijn we gaan fokken. Ja, een nestje erbij, dat leek ons leuk. Kennelnamen aanvragen. Nou ja, en ik fok nu al, nou, ik denk al bijna 35 jaar, dit ras. Na een paar jaar corgis heb ik mijn schoonzus en mijn broer besmet met het corgi-virus. Die hadden toen nog een Bouvier en die wouden toch ook heel graag een corgi erbij hebben. En Marina had ook al heel snel het plan van, nou, ik wil ook wel eens een nestje fokken. Ja, eigenlijk meteen op het eerste moment al toen Meta dus haar eerste corgi kreeg. Toen zag ik het karakter. Nou, daar had ik echt zoiets van geweldig, echt waar. Ja. Nog gewoon een robuuste hond. Een echte hond, maar dan ja, een grote hond in zakformaat. En ja, je kan er gewoon alles mee eigenlijk, laat ik het zo zeggen. Het is een lekkere knuffelhond. Hij staat voor je, hij is altijd bij je en heel volgzaam. Dus ja, gewoon een zalige hond. Ja. En wat me het meest aanspreekt bij de corgi is gewoon hun karakter. Het zijn echt dappere kleine honden, maar je hebt een het is het hele pakket. Het is een echte hond. Het is, je kunt ze vergelijken met de Duitse herder qua karakter, alleen ze hebben wat kortere pootjes. Maar ja, het zijn gewoon leuke honden.